Goedemorgen. Oeh, die staat lekker hard. Goedemorgen allemaal bij de locatiekeuring hier bij Stal Bosma. We zijn begonnen met de eerste groep. Hier bij de uitslag van onze eerste groep, het eerste paard. Paard nummer 1 is een lang gelijnd paard. Is voldoende ras, ietsje onderhals. Goed in de bovenlijn. Kruis is iets hellend en zou iets langer kunnen. Beenwerk is... Zou iets meer kwaliteit, met name in de stand van de voorbeen, de weekgekootheid. Wel een grote hoef, ietsje ondergeschoven versenen. De stap zou daarbij is wel actief, maar mag duidelijk langer en meer ruimte. En de draf heeft hij wat een hoog tempo, iets op de voorhand en zou daar iets meer souplesse bij kunnen hebben. Paard wordt vandaag stamboek met een derde premie. Paard nummer 2, dus, rassig paard, zou in de neklengte ietsje langer kunnen. Met name en in de bovenlijn ietsje sterker kunnen. Kruis is voldoende, maar mag iets langer. Goede voorbeenlengte, hard beenwerk. De stap is zeer actief en ruim. En in de draf heeft hij wel souplesse en oprichting. Zou daar wel ietsje meer ruimte kunnen hebben, maar wordt sterk verklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd.
stukje trotje. Dit stukje. Left, left.
Oké, hierbij de uitslag van de overige paarden. Hier is nummer 4. Zou over het algemeen wat meer rasuitstraling kunnen hebben, met name in de hoofduitdrukking. Goed gelijnd. Kruis zou voor het mooie ietsje langer kunnen, wel een goede schouderligging. De voorbeenstand mag hierbij wat correcter. De stap is wel ruim en voldoende actief. En de draf heeft hij wat neerwaarts en wat weinig kracht. Paard wordt vandaag stamboek verklaard met een derde premie. Paard nummer 3. Een paard met heel veel rasuitstraling. Enorm veel behang voor een jong paard. Dus misschien ietsje zwaar in de hals. In de romprichting ietsje neerwaarts. Maar beenwerk is voldoende droog. Maar met name in de beweging is het paard heel gespannen, heel druk. Vooral stap en kort is er geen ontspanning. En in draf is hij gehaast en vluchttempo en mist hij wat soepelesse. Het paard wordt vandaag stamboek verklaard met een derde premie. Nummer 5 is een hoogbenig paard. Zou misschien in het hoofd ietsje edeler kunnen, maar wel een lange hals. Ietsje horizontaal. Bovenlijn is goed. Misschien op een lenden ietsje strak. Beenwerk zou voor het mooie iets meer hardheid uit kunnen stralen, maar stap is voldoende actief en ruim. En de draf is met oprichting, voldoende lossigheid in zijn lijf. Paard wordt vandaag sterk verklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Hier bij de uitslag van nummer 7. Paard zou wat edeler in het hoofd kunnen, dus iets zwaar type. De hals zou wat langer kunnen, is ook wat horizontaal gesteld. De bovenlijn is voldoende goed. Het kruis is wat afhellend en zou er ook meer lengte kunnen hebben. Wel een goede hoek in het achterbeen, met name de stap. Daar mist hij de regelmaat, is hij telkens kort lang. En in de draf heeft hij wel, zou hij meer souplesse kunnen hebben en ook iets meer oprichting. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Hier bij de uitslag van nummer 16. Het is een zwaar type, heeft wel voldoende ras, iets zware hals. Het doet ook wat vroegrijp aan. De lenden de ruimte en de draf is hij wat gehaast, wat duwend en zou daar iets meer oprichting kunnen hebben. Wordt vandaag een derde premie. Nummer 12 is voldoende ras, ietsje lang in het hoofd. Heeft ook wat onderhoud, de bovenlijn is wel goed. Kruis is iets afhellend, met name de beenstand ietsje week gecoat. Zou in de stap wel voldoende actief, zou ook iets meer kwaliteit kunnen hebben. In de draf heeft hij een hoog tempo, duwend en mag meer souplesse hebben.